Nu ook supermarkten Jumbo gaat beginnen, kunnen we er niet meer omheen. Insecten eten. Durf Gerard dat aan? Een bedrijf uit Herten verkoopt al jaren insecten bestemd voor menselijke consumptie. Ze presenteerde zich afgelopen weekend op de duurzame dagen op het Citaverde in Romun. Een aantal supermarkten binnenkort insectenvoedsel te krijgen. Is het verwerkt in vlees. Maar bij ons is het puur te krijgen. Gevriesdroogde variant. En we hebben bijvoorbeeld ook de chocolaatjes. Die staan hiervoor. Allemaal heel lekker, heel gezond en heel duurzaam. Ik heb thuis ook last van insecten. Zou ik die ook kunnen eten? In principe wel. Maar je weet niet wat ze gegeten hebben. En onze producten hebben zuiver voedsel gekregen. En daardoor zijn ze goed voor ons goed te eten. Dus het is eigenlijk een speciale kweek? Ja, precies. Deze worden voor de humane consumptie gekweekt. Veel eiwitten, vergelijkbaar met ons conventioneel vlees. Mineralen, vitamines en veel ijzer. De altijd druk bezochte duurzame dag werd de afgelopen zondag gehaaien. Het is vandaag de Roerom Fair, een grote duurzaamheidsbeurs die we dit jaar voor de 5e keer organiseren. Maar het leuke vind ik vooral de nieuwe bedrijven als de ecologische hovenier die buiten staat en de insecten die we vandaag ook live aanwezig hebben. Dat is heel leuk, die nieuwe bedrijven. Heb je al de insecten geproefd? Ja, zeker. Het is eventjes doorbijten en het is vooral de emotie die je tegenhoudt. Maar eigenlijk het smaakt uitstekend en het zou best de toekomst kunnen zijn. Durven mensen dat te eten? Jazeker. Dit zijn de meelwormen. Hier hebben we de buffalowormen. Buffalowormen. De sprinkhanen. Sprinkhaan. En die eet je dan gewoon zoals ze daar compleet in zitten? Ik zal het laten zien. Vleugeltjes eraf. Mag ik zelf ook proberen? Dat zullen we maar even niet doen. Insecten vinden we in Nederland heel moeilijk. Hè? Er zijn maar een paar landen in de wereld waar insecten niet gegeten worden. De rest van de wereld eet het al jaren. En in Nederland, nee, daar moeten we nog iets overwinnen. En de krekels. Het heeft allemaal een nootachtige smaak. Iemand die van noten houdt, vindt dit ook lekker. Zijn die gedroogd of wat is je? Gevriesdroogd. Gevriesdroogd. Dus het vocht is ontrokken en daardoor is het lekker krokant. En lang houdbaar. Stel nou voor, ik zou dat morgen ineens willen gaan eten. Waar zou ik het dan kunnen verkrijgen? Kunt u bij ons bestellen bij Insectable. En wat u bijvoorbeeld ook zou kunnen doen, is een insectenkookworkshop volgen. Staat op onze site. En dan gaat u zelf thuis met een kokkin aan de slag lekker insecten klaarmaken en eten.